toch stiert er een auto op de oprit. Hè? Dus we kunnen natuurlijk altijd even aanbellen. Het zekere voor het onzekere. Als ze op de details gaan letten. Hè? Natuurlijk de motor en het motorblok, maar een Amsterdammertje. Een pulleke, zeggen ze volgens mij geen wel. Elvis fans parking only. Dus de Elvis fan is er niet. Steed Elvis. Ja, en doorhangt een veugeluske. Inderdaad, ja, had ze goed gezien. Hey. Where's the one for the money? Hoi. Ja, geen deurbel. Zullen we dan ergens anders wel een deurbel zien? Hallo. Hoi. Je mag wel binnenkomen hoor. Ja, mogen we binnenkomen? Oh, gezegd. De hond doet niks hoor. Doet hij niks? Elvis! Oh, dat is Elvis. Ah, joh. Elvis, hé! Oh, kijk. Ja, het gaat achter het hoes schiet het door met... Goedemiddag. Hoi Joris. Bas van der Zwaan, Dag, L1, Bas. programma onderweg. Kent ze het? Ja. Ja? Ja. Nooit gedacht van, die staan hier ook nog eens aan de deur. Nee. Nee, nooit gedacht. Ik heb weer met mijn kameraad mee geweest in Montfort. Bij Ben. Ben de Chevy man. Vandaar dat hij ook in een Chevy op de stoep stiert. Nou. Dat onder niet? andere. Jawel. Maar ik ken Ben al heel lang. 20 jaar of zo. En dat is junior. Dat is junior. Oh. Ja, gaan de school, jong. De studiedag. Of studiedag. Ja. Oh. Ja, Studiedag voor wie? Voor de leraren of... Wij hadden vorige week woensdag hadden wij staken en nu hebben we studiedag. Het wordt alsmaar beter, hè, op Dat school. wordt alleen maar beter. Dat gaat er keihard vooruit. Hey, maar hestig van het sleutelen die een werk gemaakt? Of Nee, zo? dat is Of gewoon het een hobby? Oh. Assholes Garage. Ja. Hey, Amerika en zo, dat is die ding? Ja. En wie komt dat? Ja, gewoon de auto's, de cultuur, de vrijheid, alles. Wat doet ze dan hier? Ja, zullen zeggen. Maar die hebben ook hun eigen problemen natuurlijk. Hè. Die hebben, ja, het is overal wel wat, hè? Ja, ik ben er vaak genoeg geweest, ook samen met Ben, maar het is ook wel heel veel kommer en kwel natuurlijk. Hè. Dik bist toch niet met Ben de Ja, Route dat- 66 Nou, nee, niet de route. Ik ben eerder met Ben geweest. Ik denk, ja, 20 jaar geleden of zo. Serieus? Oh, dus dan kent je elkaar echt al lang. Ja. En ook door de auto's Ja, elkaar ook door leren de kennen. auto's. Ook door de auto's. Wat leuk. Ja. Hebben we trouwens enorm veel reacties op gehad op die uitzending met Ja? Ben. Was Ja, zelfs het was een ook dubbele aflevering, hè? Kijk, zoals ook de MOT was toen net aan de gang volgens mij. Of ging het gebeuren? Ja, daar zien we ook geweest. Ja, Het motoren- en oldtimer treffen Montfort. in Movert. Ja. Is er nog meer kinderen? Nee, één. Eén is genoeg. Oh, één is hoeven niks genoeg. te delen. Kan je geen ruzie maken. En helpt ze pap wel eens mee met sleutelen? Ja, Ja? Ook gek van auto's. ja. Oké. En je woont hier met z'n drieën? Ja. Moeder de vrouw? Moeder, de vrouw, ja, wie de vrouw lief heeft, laat ze werken. Hè. Oh, die is... Ja? werken. Ja, die is te werken. En wat doet die? Die werkt in een groente- en fruitzaak. Oké, Hier in de regio hier. oké. Dus Wat heeft ze allemaal staan? ja, maar ik was even kijken. Dat ziet er wel heel... dat is een hobbyproject. Ja, daar zijn er twee. Er zijn er twee in. En wat duist tegen als ze niet te sleutelen is? Ik ben vrachtwagenmonteur. Vrachtwagenmonteur. Ja, moet je misschien het dansen gehad. Ah, vandaar ook de voorliefde voor vrachtwagentjes. Ja, trucjes. Nou, dat is aan de kant, hè. Hoe kom ik hier dan terecht? Gewoon rondrijden. Oké. Ja, zo zien we ook bij Ben terechtgekomen. Ja, we zijn met eigenlijk een deur gewoon de weg.
Ik hoor niet erg aan een dag. Nee, dat klopt. Maar we hadden enorm van doodlopende straatjes en zo. We waren hier net vlakbij zo'n doodlopend straatje wat eindigt op de Rijksweg, toch? Ja. En toen draaiden we 2 keer de auto en toen zaten we hier in de straat. En toen zogen we eigenlijk de attributen voor het huis. Oké. Maar de echte lekkernijen die bevinden zich... Hé, maar waar haal ze dit grij? Komt dit echt... Deze kunnen het Oostenrijk. Is dit een... Wat is dit voor een... Dat is een Chevrolet van 46. Ik wil hem wel eens terug rijden, dat kun je me bekijken. Druut rijden? Ja, natuurlijk. Hé, maar is dit een... is dat dezelfde? Nee, dat is een Dodge. Een Dodge. Ja, van 1946 ook. Geweldig. Maar wat lukt ze dat grij dadelijk, als dat allemaal kloor is? Ja, dit is niet van mij, dat is van mijn kameraad van mij. Die is ook Ah, in bouwen. Ja, nee, deze is van de maat van mij. that's garage. Joris, wat betekent dit? Wat is dat? Opgepast, spelende kinderen. Oké. In het Zweeds. Ja, ik weet dat born, dat kinderen is, maar voor de rest, oké. Het is gewoon ook leuk om te hebben, of het dat ook een verhaal? Ja, ik ben zoals Ben ook, we gaan elk jaar naar Zweden toe. Dat wordt het grootste Amerikanen-treffen ter wereld georganiseerd. In Zweden. In Zweden. In Er komen 20.000 van die idioten. en Ben is er een van en ik. En dan krijgen we iedere keer een nieuw plaatje. En een kentekenplaatje erboven. Maar daar ben ik ook al 13 keer geweest. Dus zo. Oh, dus die krisen als... Ja. Wie had dat? Power Big Meat in De Big Vasterwas. Meat. Ja. En wie giest er dan naartoe? Met het liefst in een auto. Liefje. Liefje van de Liefst met een auto. Maar hier is Greta niet blij met. Dat is moeder de vrouw? Nee, Greta is die Zweeds met die stertjes. Kijk die niet. Nee. Nou, die overal tegen is. Oh, die! Ja. Hé, maar laat tegen hoor. Nee, vandaag niet. Want? Accu? Accu slecht, ja. En dan hou je enkel de weten. Dan kunnen starten. Had je dat gezien? Sander? Wie deed ze dat nou? De luchtveiling om. Dan kan ik heb echt mooiste buurten staan, denk ik eens. Want dan kan ze hem leger leggen of zo? Maar je kan helemaal aan de grond gewoon. Maar dat soort er vroeger toch niet op, of wel? Dat was er vroeger niet op. Nee. Dat ligt eigenlijk, ja, zowat aan de grond. Dus als dit dadelijk kloor is, hoeveel is er dan nog origineel aan de... 2/3 moet origineel zijn. Hij is verloren de RDW. Er hangen loodjes aan. Het chassis moet origineel zijn en de carrosserie moet origineel blijven. En de aandrijving die moet je veranderen. Maar dit moet er altijd aan blijven zitten? Nee, dat is alleen voor de RDW tot de keuring plaatsgevonden heeft. Oh, en dan moesten die gaten wel wegwerken. Ja, dat kan. Wist ik in de Welse? Eigenlijk van Afferden. Van Afferden. Van Hier. Offeren. Offeren. Van Offeren. Offerse Pejas, ja. Ja, Even Helmond een beetje. Helmond een Ja, beetje. dat ik voor mijn ouders komen van Helmond. Oké. Hé, maar wat was ik vroeger voor een manke toen ze zo oud was als, Ik denk het zaten zo. als hem? Ja? Ja, dat weet ik niet, maar wel tegen een draad in, denk ik. Als iedereen linksaf ging, probeer ik rechtsaf te gaan natuurlijk. Oh, best ik zo'n weerse? Ja? Nou, wie is niet, maar als iedereen dezelfde richting oploopt, dan heb je natuurlijk ook niks aan natuurlijk. Hè. Nee, dit is dus geen kuddedier. Nee, Dit klapt neven de kudde. ja. Niet vooruit, meestal erachteraan. Nee, dus, ja. En we hebben allebei even wat crossen met de kwot. Ja, dat zag ik ook al stom. Ja, dat staat erachter, ja.
Dus, en die is van dich? Ja, die is van mij. Maar doe ze dan samen met pap crossen? Ja, ik zit er eigenlijk alleen op altijd. Ja, Ja, maar Gies me toch niet vertellen dat ze met dat ding hier door de tuin reizen? Val. nee, Dat- dat nemen we met achter de pick-up en dan weer een boer of zo op het land. Dan kan je helemaal zijn eigen uitleven. Dus ik wil ze later ook. Ja, Dan word ik je... vrachtwagenmonteur. Nou, Serieus? de toekomst is gered. Je hoort het. Wie al best, hè? Ik ben 9. 9. Dat is de koffie. Ja, dadelijk. Oh. Wieso, hè? Zeg je ook nog... Ja, we hebben ze een CEO hier, hè? Echt hoor? Ja, zeker. Ik dacht dat, nee, maar Hoeven ik niet dacht dat ze naar binnen te het rennen. ik dacht dat ze het over koffiehuis. Ja, dat is geen koffie dan. Ik dacht van een beetje zo'n cowboy wie dicht. Die had hij ergens een kolenvurkje met erop zo'n ik heb wel een kachel, hoor. zo'n cowboy koffiepot. We hebben een kachel. We hebben een hele mooie kachel. Voor dat dan? Ja, een oude Oh, kachel. kijk. Nee, een oude. Want er stond zich de ganse... Winter, want ja. Nou, een verzoenlief gebouwd. Het hij net gebouwd? Nee, dat heb ik gemaakt. Voor hem. Ja. En dat werkt allemaal. Ja, als de verveling toesluit, dan moet je iets doen, hè. Geweldig. Maar dit maakt dus ook dingen voor vrienden of vrienden kunnen heen sleutelen. Nou, als je handig bent, heb je heel veel vrienden. En als je echt, Ja. En als je echt een tekort aan vrienden hebt, dan moet je een auto-ambulance kopen. Dan moet je een kaart kopen, een aanhanger. Want Ja, die komen ze allemaal lenen. Dus, als ze hobbyprojectjes moeten gaan ja, halen. dat kan, ja. Ja, Maar hij is altijd aanloop. ja. Heel veel wel, ja. Dan heeft ze van Nee, die, te veel, dat je niet niks gedaan krijgt. heeft ze nou van die werk die hobby gemaakt of van die hobby eigenlijk die werk? Ja, voor mijn hobby mijn werk. Ja, hè? Ja. Want ik deed dit eigenlijk al veel Ja, dat als ze... je je of 12 vast met brommetjes gaan sleutelen en met getij. Dan maar- begint dat. Als we dan eerlijk zien, hè? Mhm. Wat is er nou leuker? Dit spul of dat moderne? Dit spel. Ja, toch? Er zit veel meer gevoel bij. Een beetje reuk en ja, karakter.